Maar zo'n 100 man wordt al zo'n sneu werken aan het slopen, bouwen en himmelien van het cheesefabriek in Gerkersklooster. Ja, je ziet hier achter ons zowel de sloopwerkzaamheden, maar er staat ook al een bouwkraan. En dat geeft eigenlijk de dynamiek die we op dit moment op ons terrein in Gerkersklooster hebben aan. Ze willen zo gauw als mogelijk weer beginnen met cheeseproductie. Alles net als seizoen wanneer krijgt. Hoe groot de schee is, kan Friesland Campina echt nog net onjan. Nee, er zijn nog een aantal onzekerheden natuurlijk. We zijn volop ons kaasproductielokaal aan het herstellen. Er worden nu stijgers ingezet om het plafond te kunnen herstellen. Machines zijn al voor een deel schoongemaakt. Maar we besteden ook nog aan andere bedrijven het schoonmaken van onderdelen uit. Dus daar wordt volop gewerkt, maar een datum kan ik nog niet noemen. De productie van Valesvezel zal naar alle gedachten als eerste weer draaien. Hier wordt Valesvezel geproduceerd. Op basis van wrongel van kaas wordt dat gemaakt. En dat proberen we zo snel mogelijk te herstellen. De machines zijn intact, maar het dak is kapot. De koelcellen zijn vernietigd. Dus er wordt een fundering gelegd zodat we nieuwe koelcellen kunnen aanbrengen. En dat we daar zo snel mogelijk weer kunnen gaan produceren. De toren zijn eigenlijk de grote silo's waar onze melkhoeveelheid in opgeslagen is. Ongeveer 1,6 miljoen kilogram melk zat daarin op het moment van de brand. Dat is onze normale werkvoorraad in deze locaties. Wat is er maar gebeurd? Die is afgevoerd, dat wordt vergist. Dat komt verder niet in het circuit. Dat we een ontaaste tot de bron of Nee. te lang erin zitten? Nee, want dat heeft tijdens de hele brand stilgestaan. Er konden ook geen auto's bij, omdat de brand weer achter aan het blussen was. En er ook alle slangen op het terrein liggen. Dus dat is pas na de brand afgevoerd geweest. Dus dat is na een aantal dagen en dan is dat niet meer geschikt voor consumptie. Hoe de oorzaak hem nog niks is, hè? Waarom net? Nee, de oorzaak is onderzocht door zowel de politie, de verzekeraar en ook door onszelf. Door de heftigheid van de brand, maar ook door sloopwerkzaamheden die ook op verzoek van de brandweer zijn uitgevoerd om bij de brandhaard te kunnen komen, is dat niet meer te achterhalen.